zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Auvoer, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand, Vida Mama en Ons Huis Reuver. Ja, welkom terug weer bij Limburg vandaag. Ja, we hebben pepernoten gehad, we hebben vrolijke noten gehad en hoe is het tijd voor een serieuze noot. En dat ga ik doen met René de Beer, directeur van Veolia Transport. Want ongeveer een jaar geleden was u hier ook te gast. Toen zat u hier blij en stralend te vertellen over de OV-chipkaart die gelanceerd werd. Klopt, is die kaart inmiddels helemaal goed ingeburgerd? Ja, hij is perfect ingeburgerd. Mensen gebruiken hem. Maar zoals je weet hebben we ook weer papier geïntroduceerd. En dat werd ook wel gewaardeerd door onze reizigers. Dus dat doet het ook weer goed. Al bij al, nadat er een aantal mensen waren weggelopen omdat ze niet met de chipkaart wilden reizen. Met de introductie van papier hebben we iedereen weer terug. En waarom wilden die mensen dan niet met die OV-chipkaart reizen? Vonden ze het te lastig? Of... Ja, mensen die niet zo vaak met een chipkaart reizen, die vinden het een beetje een gek betaalmiddel. Omdat je niet kunt zien hoeveel er nog in je portemonnee zit, bij wijze van spreken. Dat is het grootste probleem. En mensen vinden het toch vervelend als je incheckt en dat ding zegt rood van hé, u hebt niet genoeg saldo. En als je dan niet vaak reist, dan moet je eerst even een apparaat zoeken waarmee je kunt kijken hoeveel er nog in zit. En dat vinden mensen lastig. Ik denk dat het grootste probleem ook wordt opgelost als er een klein displaytje opkomt waarop je kunt lezen wat er nog op staat. Maar zover zijn we nog niet. Dat komt misschien nog hopelijk, wel. Maar hopelijk. met die OV-chipkaart zijn er helaas ook wat dingen ten nadele veranderd. Ja. Voor jullie bedrijf? Vooral voor ons bedrijf, voor onze klanten denk ik niet zo. Maar wij ontdekten op een gegeven moment dat de gemiddelde reiziger ons nog 1,35 € opbracht. Terwijl dat voorheen met de strippenkaart 1,65 € was. En dat is natuurlijk een aanzienlijk verschil. En met al die miljoenen reizigers die we hebben, leidde dat tot een tekort van 2 miljoen euro. Zo. En dat kunnen wij als bedrijf niet dragen. Daar moet wat aan gebeuren. Ook voor ons is het crisis. De brandstof wordt hartstikke veel duurder. Dus ja, dan heb je een probleem. Ja, en de bussen stonden stil. Of zo erg was het nog niet? Nee. De bussen staan niet stil, want dat mag niet gebeuren. En de treinen overigens ook niet. Maar als je zo'n probleem hebt, dan kun je grofweg kiezen voor 3 oplossingen. Je kunt de tarieven verhogen. Je kunt in ritten snijden. En in dit geval zou je 30, 40 mensen hebben moeten ontslaan. Of je kunt om meer subsidie vragen. Nou, meer subsidie vragen. Alle overheden bezuinigen, dus dat hebben we niet gedaan. Nee. Mensen ontslaan wilden we ook niet. Dus we hebben noodgedwongen moeten kiezen voor deze oplossing. En dat is dan iets omhoog. Ja, de tarieven per kilometer niet. Maar de dalurenkorting die was gratis en die maken we dan betaald. €17,50. Ja, dan minder dan 1,50 per maand. Ja, maar dan koop je een kaart. Dus dan heb je een kaartje. Ja. Dat heet dan de Limburg Dalvoordeel. We noemen het nu dalvoordeel. Ja. Dat gaat €17,50 per jaar kosten. Dat is een elektronisch kaartje wat je op je chipkaart moet zetten. Dat kun je op internet aanvragen. Vanaf aanstaande maandag bij onze servicepunten, vanaf nu. Ja. Dat wordt dan op je kaart gezet en dat geeft dan automatisch weer dezelfde korting als je ermee reist als voorheen de gratis dalurenkorting. Dus dat is dan voor 9 uur of vanaf 9 uur? Ja, wij hebben nu aangesloten bij de Nederlandse spoorwegen. Die hebben een beetje geruisloos een tweede spits ingevoerd. Wij hadden alleen maar een spits voor 9 uur. Ja. Nu hebben we ook een spits tussen 4 en half 7. Dus is het bij NS en bij ons precies hetzelfde. Ja. Er zijn dus meer spitsen. Dus buiten die spitsuren kunnen mensen nog steeds met een korting reizen? Met een korting reizen. Daar betalen ze dan wel €17,50 voor. Tot 31 januari 2013 overigens €15. We geven een stukje korting. Maar goed, dat is dus de maatregelen die wij hebben genomen. Om te voorkomen dat we of moeten snijden in het aantal ritten. Of dat we mensen moeten ontslaan of meer subsidie vragen. Ja, dat is natuurlijk denk ik dan wel de beste. Het is de minst vervelende. Ik zeg altijd maar zo, €17,50 per jaar is minder dan €1,50 per maand. Is een kopje koffie. Ik weet dat er heel veel bedrijven zijn die zo denken. Maar goed, we kunnen niets anders op dit moment, denk ik. Ook wij hebben last van de crisis. Ja, en personeel inderdaad op straat zetten, zeker in deze tijd, dat lijkt me al helemaal geen... Dat is heel vervelend. Nee, dus dan mag gewoon, we betalen allemaal een paar cent extra. En we komen toch naar het punt waar we dan naartoe willen. Dat hoop ik toch wel. U rijdt op tijd en alle lijnen zijn nog ingezet. Ja, er is niks veranderd wat dat betreft. Nou krijg je toch de Zwarte Piet. Mevrouw Joes, ja?
En meneer Trein. De beer? Meneer de beer? Wij hebben de oplossing. Oh, Vertel eens. Wij hebben voor u een gat in de markt. Nou, Vertel eens. we zijn benieuwd. Ja, nou zeg, breng jij Stoomboten! Stoom, ja, wij hebben al boten, maar dat zijn dieselboten. Maar die stoomboot, wat kost, mag ik hem huren voor jullie? Dat moet ik even aan Sinterklaas Ja, vragen. ze Maar hebben ik bedoel, toch wel- Sinterklaas is heel kunnen goed. een deal Hij heeft nooit crisis. Sinterklaas geeft hem toch wel gratis dan, of niet? En na 6 december hebben jullie hem toch niet meer nodig, toch? Nee, een heel jaar niet. Nee, Oké, nou. dan gaan we met jullie boot over de Maas. Zullen we Deal met Sinterklaas even Sinterklaas. bellen nu? Oké. Even Wij bellen? gaan even bellen, je hoort het zo. Ja, oké, de pizza gaan bellen. Ja, nou, het is toch wel fijn dat iedereen... Deel van de crisis iedereen, opgelost. Iedereen zo meedenkt. Ja, nou, het verhaal is duidelijk. We gaan iets meer betalen. Ja. Voor de rest blijft alles hetzelfde. Mensen kunnen zijn kaart kopen. Het waren van 17,50. Ja. En ja, meer informatie zullen we op onze Ja, website... nog één ding wat wel belangrijk is. De ouderen die houden hun 34% korting. Soms hadden ze zelfs 74% korting, maar 34% houden ze hoe dan ook. Ja. Dus die hoeven zich geen nou ja, zorgen te maken. het wordt voor hen wel wat duurder. Maar wat iedereen dacht van je krijgt helemaal geen korting meer, dat is bij ons niet het geval. Ja, oké. Nou, mooi. Laten we daarmee afsluiten. Doen we. Wat wilt u voor Sinterklaas hebben? Viert u Sinterklaas morgenavond? En heeft u Sinterklaas wensen nog? We kunnen nu nog zeggen, ik want heb de wel een Pieten die horen- Sinterklaaswens. Minder problemen in 2013. Oké, nou. Of Sinterklaas dat kan oplossen, we gaan het hem in ieder geval We proberen vragen. het zelf ook. Dank u wel. En een hele fijne Graag gedaan. kerst alvast ook. Dank u wel. Ja, nu is het eindelijk tijd voor de Pieten. Ja, Piet. Hup, wegwezen. Ja, hup, ja. op de bank. Ja, goed zo. Zo. Nou, kijk, Nou. je krijgt nu al op je kop. Ja, je hebt het net gehoord. Misschien meneer De Beer die wil minder problemen in 2013. Kan Sinterklaas dat ook regelen? Moet ik altijd een moeilijke antwoord geven? Ja, Omdat jij ja. dat altijd wil. Ik ben de hoog, Want jij hebt Pieter. veel huts op. Ja, Nou ja, we gaan het in ieder geval vragen, maar ik weet niet of het kan. Nee, Nee, oké. we kunnen niet aan alle wensen voldoen. Nee, dat klopt. Niet iedereen, niet alles krijgen. Als ze heel lief is geweest, maar ja. Nou, volgens mij wel, toch? Ja? Ja, weet ik niet. Ja, Weet ik dat is niet. Sinterklaas. Hey, maar hebben jullie het druk nu? Jullie zijn echt iedere avond op pad. Onwijs. Ja, wij hebben het echt heel erg druk. Wij zijn blij als het 5 december is. Dat we eindelijk een beetje rust krijgen. Nee, het is hartstikke leuk natuurlijk. We hebben een heleboel optredens, televisie-interviews, radio doen we veel. Door het hele land. Door het hele land. Dus ja, het is echt superleuk en hartstikke leuk. Ja, want jullie hebben weer een nieuwe hit. Die gaan jullie straks zingen. Klopt. Ja. Heyo, Sinterklaas. Hey, Hey, yo. Ja. Heyo, Sinterklaas. Maar daar gaan we nu nog niet te veel over vertellen. Maar wat ik ook wel heel erg leuk vind, is jullie zijn genomineerd voor de beste Piet van het jaar. Ja, klopt. Vertel, wat is dat? We kunnen een gouden pepernoot winnen Een dit jaar. gouden pepernoot. Ja. Wie wil het niet? Ja, voor Piet voor het jaar. Ja. Alleen zijn wij dan wel al terug naar Spanje. Dus we moeten het Dan wordt via die onze pepernoot adviseurs hier weer horen. opgestuurd en Ja. lastig. Ja, Nou, onze maar er is wel een adviseurs. live verbinding via de iPad, hè? Via de Via iPad, de iPad. inderdaad. Ja. Oh, daar gaan we straks ook nog een beetje over. Allemaal AI-dingen en retunes en weet ik veel wat Ja, allemaal. mensen kunnen op Maar- ons stemmen via goudenpepernoot.nl. Op Ja. Piet van het jaar. En dan kunnen wij intypen de Pietentoppers. Moeten de Piet van het jaar worden. Ja, je kan En een dan- selectie, er staat een selectie van een aantal Pieten. Maar ja, Aantal bekende Want wie, Pieten. ja, want wie hebben jullie concurrentie? Nou, Voor welke Pieten? Volgens mij zijn onze concurrenten Diego, Coole Piet, Test Piet. Ik heb geen Ah, idee. joh. Maar Ja, dat is is toch geen natuurlijk eigenlijk helemaal niet concurrentie? belangrijk, jongens. Is dat niet gewoon op belangrijk? Pietentoppers Nee, stemmen. gewoon Pietentoppers stemmen. Pietentoppers stemmen. Ja. Ja, maar het zou wel leuk zijn. Ik vind het wel leuk, zo'n gouden pepernoot. Nou, dan moet je stemmen. Ja, dan ga ik stemmen. Ga je mee naar het gala? Wanneer nee, is het wij gaan gala? niet. We zijn in Spanje. Want wanneer is dat gala dan? 6 Dan kan- december. Dan kan ik misschien voor jullie die pepernoot in ontvangst. Dat zou wel leuk zijn. Schrijven bij de speech. Precies. Jullie schrijven de speech, ik neem die pepernoot mee en Oké. Ja. dan kom ik naar Spanje. Nou, ik vind het een deal. Dat is helemaal goed. Toch? Ja, Ja, super. deal. Hey, en wat gaan jullie doen na morgenavond? Hoe ziet jullie leven dan eruit? Ja, dan gaan we even voorlopig een aantal weekjes uitrusten. Ja. Plannen voor volgend jaar maken. En we hebben al nu het afgelopen jaar een theatershow gehad. Die heel goed is ontvangen, uitverkocht is. We hebben heel veel optredens gehad. 2 keer. 2 Wat? keer uitverkocht. 2 We keer hebben er ook maar uitverkocht? 2 gedaan. Dus dat Nou, gezicht alles is gewoon uitverkocht. We zijn het hele Jezus. seizoen Jullie zijn de uitverkocht. Pieten van het jaar nu al. Ik voel het. Ik voel En het. volgend jaar komt er waarschijnlijk een tour aan. Nieuwe single, heel misschien een album. En dan zijn we in november weer terug om feest te vieren. Om weer cadeautjes in te pakken en rond te Dan brengen. begint het weer. En nu jullie single, kunnen jullie kort vertellen waar... Ja, hij gaat over Sinterklaas. Heyo, Sinterklaas. Ja, het gaat erover dat we naar Nederland komen en dat we ons heel erg moeten voorbereiden op wat er allemaal weer gaat komen in Nederland. Dus ja, dat is eigenlijk waar de single over gaat. Oké, En dat ja. Sinterklaas een grote ster is. Een grote ster. Ja, want hoe Een is, hij nou, idool. hoe is hij nou in het echt? Even serieus nu. Hoe is hij Ja, nou? hoe is die? Traag. Ja, Nee. inderdaad. Nee, super lief. Van begrip voor Ja, Hij is lief. Sinterklaas is onze baas en hij zorgt goed voor ons. Ja. En hij is heel gul. Ja. En het is echt een hele leuke man. Ja, Een leuke man. gezellige man van Een ons. gezellige, Gezellige leuke man. man. Hij kan heel goed zingen.
Ja? Ja. Dus misschien gaan jullie ook volgend jaar een clipje met hem erbij. Hij zit nu Hij al in onze zit nu, clip. hij zit nu in de ja, niet hier. Hij is niet te druk. Ja, Ja. precies. Hij is nu niet Oké. hier. Nee. Oké, volgend jaar misschien. Jullie gaan zingen. Hey ho Sinterklaas. Allemaal leuk. Hup, Pieter, aan de slag. Ja, want de Pieter die zijn natuurlijk hartstikke druk. Die moeten nog heel veel cadeautjes gaan inpakken en rondbrengen. Want morgen is het natuurlijk pakjesavond. Ik denk dat heel veel kinderen vannacht niet gaan slapen. Deze Pieter gewoon voor ons zingen. Hun nieuwste single, Hey ho Sinterklaas. In het zonnige Spanje kleurt het soms oranje. Niet voor het voetbal of de koningin. Maar juist de sferen moeten wij ook leren. Anders komen we Nederland niet in. Want Sinterklaas is populair. Een idool, een echte ster. We zingen hey yo, we zingen hey yo. Hey yo Sinterklaas, we zingen hey yo, we zingen hey yo. Hey yo Sinterklaas. Dansen! Mag je billen schudden? Schudden met je billen. Als we willen weten of we zijn vergeten, via de Twitter, Facebook, Hives of de PC, komen wij erachter dat jullie zitten wachten en nemen ons hele hebben en houden weer mee. Want Sinterklaas is populair, een idool, een echte ster. We zingen hey yo, we zingen hey yo. Hey yo Sinterklaas, we zingen hey yo, we zingen hey yo. Hey yo Sinterklaas. Hey yo, hey yo, hey yo. Hey yo, hey yo, hey yo. Hey yo Sinterklaas. Hey yo Sinterklaas. Hey yo, hey yo, hey yo. Hey yo, hey yo, hey yo. We zingen hey yo, we zingen hey yo. Hey yo Sinterklaas, we zingen hey yo, we zingen hey yo. Hey yo Sinterklaas, we zingen hey yo, we zingen hey yo. Hey yo Sinterklaas, we zingen hey yo, we zingen hey yo. Hey yo Sinterklaas. Ja, Pet, volgens mij heb je al iets van de Pieter gekregen, of niet? Ik heb inderdaad al het gehad van de Pieter. Ja, kom er maar bij, Pieter, hoor. kom er maar bij, Maakt want me niet uit. jullie hebben al Nee, aardig cadeautjes gestrooid. ik ben wie een kindje blij, want ik heb een gans nieuw apparaat. En dat is natuurlijk dat komt niet zo heel veel voor. Ik heb het dan van de spelcomputer natuurlijk, want als ik echt enthousiast werd, dan gaat het om spellen. Hij is heel blij, hè? Ja, je ziet het. Wat namelijk goed is, dat is de Wii U. Dat is de nieuwe console van Nintendo. Nou, dat moet ik gewoon uitleggen natuurlijk. Wat is dat? Ja, wat want deed van dat? de Wat Wii, ken ik ken die dingen van moesten zwijen en tennissen en ja, weet daar ik ligt wat dit allemaal. helemaal niet Dus op. hier hoeft ze niet met zich gewoon bewegen. Wat dat betreft is het enige wat ik nooit gans heb begrepen waarom dat ze dat denk ook wie hebben genoemd. Want het heeft er eigenlijk niks mee te maken. De hubs die oude controllers voor ze met kunnen zwijen, die kent ze wel nog gebruiken soms om mee te spelen. Maar het belangrijkste eigenlijk van dat nieuwe apparaat, en nogmaals voor de goede orde, het is dus een gans, er staat erachter staat ook nog een nieuw cashje, zeg maar. Dus het is niet het wat ze bieden, oude deze, het is een ganse nieuwe. Maar degene hoe ze met stuurs, zeg maar, die een controller wie dat heeft, Ja. dat is wel apart, want dat is namelijk een ganse touchscreen geworden. Oké, dit is de controller en een scherm in één. Ja, dus de hubs. Aan deze kant hebben ze al die knop die ze normaal hebben. Hebben ze achterop hebben ze nog knop zitten. Maar hier zit ook een ganse touchscreen op. Nu is dat in meerdere opzichten fijn. Ten eerste kan ze die gebruiken om dingen op te duwen. Maar ten tweede is dat ook een extra scherm.
Een extra scherm, Ja, ja. het is een extra scherm. Nou, ik heb nu voordat ik het spelen, daar heb ik dat al voor klaarstaan. Ja. Maar wat ze dan natuurlijk met zo'n kunnen doen, is de hebben bijvoorbeeld Mario, dat is een van de nieuwe spellen. Dat is sowieso alweer fantastisch, moet ik zeggen, voor de nieuwe Mario. Dus dat is echt superleuk om te doen. Maar wat ze daarmee hebben, is degene die hierop is aan het spelen, de kent ze hierop kijken, Ja. maar dat hoeft niet per se op de televisie te kijken. Dus ik hoef niet per se, als we dat aan het spelen is, hoef ik niet per se mee te kijken. Nee, nu stel we zitten in één huis en ik wil de hele tijd spelen. Dan denk ik, god non ju, ik wil goede tijden, slechte tijden kijken. Dan kan ik dus gewoon fijn hier op mijn scherm doorspelen, want ik pak het spel gewoon over. Oké, nou, weet je wat? Dus hij werkt eigenlijk samen met je huidige Wii die je al thuis hebt staan? Ja. Nee. Dat kan, dat niet. Nee, het is een heel ander apparaat. Goede tijd. Nou, hij gaat spelen en wij gaan goede tijden kijken. Ja. Oh. Even terug. Ja? Ik neem hem wel even op, wacht. Nee. Ja, anders zet ik de televisie verloot, hoor. Nee, ik heb hem opgenomen. Ja. Oh, ik wou zeggen, want dat is namelijk ook leuk. Dat kan bijvoorbeeld ook hiermee. Dat hebben ze ingebouwd. Je kan ze in de televisie aan- en uitzetten met de controle van de tank. Dus ik heb deze gewoon hier ergens staan. Ik heb een soort oplaaier, daar zet ik hem in. Ik pak hem eruit, ik zet hem aan en ik kan hier met mijn televisie aanzetten en eigenlijk direct beginnen met spelen. Maar als de televisie ook niet aan staat, kan ik ook hier al op beginnen met En spelen. dat kind op eerdere televisie maakt niet dat hoe oud, hoe Nee, nu... de kind dat gewoon laten instellen. Ja, nee, als je een televisie uit de jaren 70 hebt, dan wordt het een beetje lastig voor Nee, maar je hoeft niet per se een flatscreen. en een normale HDTV, dan geeft Ja, dat dat met lukken. televisie, ja. Nou, wat bijvoorbeeld ook heel erg leuk is, ik heb een spel waar ik zelf heel erg kapot van ben. Zombie U heet dat. Dat is een beetje een griezelig spel, waarbij ze moest overleven in een zombie-apocalypse. Maar wat hij namelijk heel erg leuk deed, is de kent dus die extra scherm, extra gebruiken. Ik geef je een voorbeeld, dus is dadelijk ook een beeld. De kent ze bijvoorbeeld als ik ergens ben aan het kijken, kan ik zien, is hij het spannend. En dan kan ze het als een soort scanner zo omhoog houden. En dan kan ze zo met door het ding is er gewoon. Ik kan bijvoorbeeld, als ik een slot moet openmaken, normaal deed ze dat gewoon op het scherm en dan deed ze dat met die knop intoetsen. Maar nu moet ik echt van het ene scherm waar ik staan, nog hier kijken hoe het slot is. Moet ik hier zitten pielen. Maar daar kan ik zien of de zombies aankomen. Dus als ik nu bezig ben en ik vergeet te kijken, dan schrik ik me kapot. Dus want dan zit extra moeilijk. er zit er veel meer in. Nou, en dat is één ding wat ook heel leuk is om te doen. Maar dat is leuk als je in een eentje bent aan het spelen. Wat ook heel erg leuk is, en daar kom ik toch dadelijk bij, dat gewoon voor demonstreren met ons allen. Je kent namelijk ook, zoals het zo mooi heet, asynchroon spelen. En dat betekent eigenlijk dat we wel samen een spel zijn aan het spelen, maar voor niet hetzelfde. Dus doordat ze een tweede scherm hebben, kan ik het anders doen als wat Geer zit in doen. Of ik het anders zin als wat Geer zit. En dan kan ze zo leuk tegen een spelen. Laat ik dadelijk zin. Maar dat is zo altijd in een voordeel. Dat is zo dingen Nee, dat heeft gewoon een ander doel. Snap ze? Ja. Het is een soort van verstoppertje spelen. Dan moest het zo zijn. Er is ook maar één die weet hoe er zit, maar dat maakt het geen minder leuk spel voor de anderen. Als je begrijpt wat ik bedoel. Ja, verstoppertjes spelen. Ja, zoiets gaan we inderdaad ook doen. Nou, wat ze dan ook krijgt, is het is niet onbelangrijk voor een nieuw apparaat, is dat ze ook spellen kunnen spelen die iedereen is aan het spelen. Zoals bijvoorbeeld FIFA, zeg maar. Dat is natuurlijk een heel populair spel. En nou, dat kent. Dat is hetzelfde uit wie al op een Xbox of op een PlayStation. Want qua grafische pracht is het ongeveer gelijk. Alleen hebben ze nu dus weer als extra de touchscreen erbij. Dus de kent, als ze op school wil scheten, kan ze ook snel zo doen en aan tikken hoe dat ze in de rol wil scheten. Is het niet veel sneller om op een knopje te drukken dan dat ze Nou, dat is soms sneller, maar dat is niet makkelijker. Want dat is best lastig om een goal te scoren. En hij geeft het dus allemaal... Maar het zijn mogelijkheden. Hè? Wat ze bijvoorbeeld ook hebben, de die een opstelling kan ze op de tweede scherm doen, maar dan kan ze ook op de tweede scherm zetten wat voor een tactiek dat ze wilt gebruiken, of een overzicht. Of, snap ze? Het geeft veel meer flexibiliteit eigenlijk. En ja, dat vind ik eigenlijk wel cool. Het wordt niet overal gedaan. Ik heb Mass Effect 3. Dat is ook een spel wat eigenlijk al een tijdje oud was, hebben ze nu ook gedaan. Daar hebben ze bijvoorbeeld niet zo heel veel mee gedaan. Daar is er meer, maar dan meer onder het motto. Hij is er ook, maar er wordt niet heel veel met gedaan. Maar zo'n Zombie U bijvoorbeeld, of, en wat vertel ik gaan doen, Nintendo Land. Daar krijg je bij de iets duurdere versie, krijg je hem ook te bij. Dat is heel leuk om te doen. Want, maar doe ze dus wel echt enthousiast. Ja, ik ben er super. Ik als gamer ben daar heel erg blij met. Ik moet eerlijk gezegd erbij zeggen, en de merk ze dan misschien een beetje alsjeblieft maar ratelen, zeg maar. Hij is niet zo simpel uit te leggen als wie de oude Wii. Dat wordt gewoon, dat kan je zwaaien. En dat is juist wie in het echt, en dat wordt heel simpel. Hey. En
En bij deze is het allemaal iets lastiger. Maar als je er eenmaal met aan het spelen bent, is het wel heel erg leuk. Nou, wat we nu samen met de Pieten gaan doen... De Pieten mogen spelen? Ja, we gaan samen met de Pieten spelen. En ik ga een spook spelen en de Pieten moeten een beetje proberen te doe vechten. het hier. Ik geef even de Pieten... De Pieten die mogen hier. Ik geef jullie een controller. Toch, maar dit kennen jullie natuurlijk allemaal. Want dit geven jullie allemaal cadeau en jullie spelen hier natuurlijk het hele jaar door. Het cadeautje. Het populairste cadeautje? Oké. Nou. Kom maar op, zo zelf. Zijn jullie al begonnen? Als de Pieten even allemaal 1 keer op een knopje willen drukken op een afstandsbediening. Op een knopje drukken, maakt het iets uit wat voor knopje ze gaan drukken? Ja. Nou, wat ze nou zus is, de zus mij, ik ben het midden, ik ben dat spook. Maar wat je dadelijk niet gaat zien, is... Ja. Ik moet de jagers proberen te vangen, maar die zien mij nu niet meer. Kijk, Ja. ik zie hier op mijn eigen scherm... zie ik wat ik ben aan het doen. En ik ga nu kijken, ik ga nu een pakken. Maar dat ziet mij niet. Heb ze erin? Ja, want wat de Pieten nu kunnen doen, is die kunnen met een zaklamp op machine. En ik zit nu achter de blauwe. Kijk, en... Oh, wat? Hebben ze dit gepakt? En nu, zo kent hij mij dus wegjagen. En ene wat is neergegangen, dat kent de andere ook proberen op te rapen. En als ik me nu spooi, dan zien ze wel hoe ik ben. Maar zussen, het is dus op die manier kennen ze... Ja, hoe zit ik nu? Dus weet zelf niet wat ze bus. Nee. Kijk, ik ga hem pakken. Ja, Piet, wel je best doen, links, hè? rechts. Ja! Wat? Nou, Wat? Heb je al die Pieten? nee, er is nog 1 over. Dat is nog 1 Piet. Oké. Last Piet standing. Kom op, Piet. Doe je best. Ja, dat weet niet wie zijn zaklamp werkt. Nou. Ja. Wat? Is de derde Piet ook weg? Ja. Oh, valt me wel een beetje tegen van die Pieten. Pet de Pietenvreter. Vet Pietenvreter. Ja. Nou, maar goed, maar het punt, wat ze dus zus is zie kent... Stomspel. Stopspel, ja. Het is een hartstikke leuk spel, alleen niks aan. heb je verloren. En dat is dus een leuk voorbeeld van een soort van spelke wat ze zo anders kan spelen. Er stond er hier een stuk of 10 van op, verschillende. En dat is dus eigenlijk een heel goed voorbeeld om dat te laten zien wie dat gaat. Nogmaals, Ja, ik ben zet er hem uit. ik ben er helemaal kapot van. Goed zitten. Dankjewel. We gaan door met het Nou, programma. Pet is super blij met zijn cadeautje. Ik denk dat vannacht heel veel kinderen niet zullen slapen. En misschien sommige volwassenen ook niet, omdat ze denken wat er nog meer allemaal in de show zit. Morgen is er daarom ook geen Limburg vandaag, maar gewoon kijken naar de spannende film Sinterklaas en de Pepernootfabriek. En ik wens u allemaal vast een hele fijne pakjesavond toe. En wij eten nog lekker een paar pepernoten. Toch, Piet? Doei. Hey Piet, wat krijg ik eigenlijk? Kun je vast zeggen wat ik krijg morgen? Ga je morgen mee? Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand, Vida Mama en Ons Huis Geuver.